Carnavalsvereniging De Ruuk arriveerde nog net op tijd voor het Vorstenraadsbal dat dit jaar voor de 6e keer georganiseerd werd door het Dartele Veulen. Voorzitter Gerrit Rijntjes praat enthousiast over de organisatie. We hebben er al wat ervaring mee en toen waren we nog maar met een aantal kleine kerkdorpen. De dorpen zijn ontzettend gegroeid en de locaties waar we een Vorstenraadsbal moeten gaan organiseren moeten steeds groter worden. De vorige edities toen we het organiseerden praten we over 450 man in de zaal. Op dit moment zitten we over de 600. Dus het groeit enorm. Het komt natuurlijk ook door de nieuwe kerkdorpen zoals Zwansum nou de laatste keer erbij komen, Blitterswijk en Geisteren. Dus ja, weer extra mensen. De Pielhaan, een jonge enthousiaste vereniging uit Landweer, waren als gasten uitgenodigd. De Vorstenraad hanteert een aantal criteria waar toekomstige verenigingen aan moeten voldoen. We zijn als Vorstenraad zijn we in gesprek met de Pielhaan. In feite, ze doen hetzelfde als wat wij doen. Het uitdragen van de carnaval, ook naar de jongere kinderen toe. Ze zijn met de jeugd begonnen. Ze zijn nu een beetje op het groeien dat ze ook een grote raad van helpen. En ze willen dan ook graag meedraaien in de Vorstenraad. Want Landweert is een wijk, zoals eigenlijk ieder dorp ook een wijk van Venray is. Dus ik vind eigenlijk gewoon dat die gewoon recht hebben op dezelfde status. Oud-vorst van de Wingbuel Peter ontving de Orde van Verdiensten, zijnde de hoogste onderscheiding van de Vorstenraad. Peter vertelde aan onze verslaggever de diepte en de hoogtepunten over 10 jaar vorst te mogen zijn. De sfeer van vanavond natuurlijk, het is een hele eer om vorst te worden van de Wingbuel. Überhaupt een vorst te worden is iets unieks, daar heb ik altijd van gedroomd. Ik word altijd de vorst van de Wingbuel weer en dat is mij gelukt. En dat is al wat dat betreft mijn hoogtepunt. De dieptepunten zijn altijd de mensen die je verliest. Waar je afscheid van ondernemen. Dat hebben ze hier in Vuilen meegemaakt, dat hebben wij meegemaakt. Dat zijn natuurlijk de dieptepunten. Maar de mooie momenten zijn natuurlijk altijd de zittingsavond, de carnaval op zich. De mooie complimenten die je krijgt. Mensen die genieten van de carnaval. En wat mij betreft heb ik 10 geweldige jaren gehad. Dus wat dat betreft, ik heb het over gedragen aan de nieuwe vorstmerk. En ik heb hem net gezien en hij zit voortreffelijk in zijn rol. En ik heb er echt wel hele positieve gedachten over dat de Wingbuel weer een fantastische meezet en vuur opgaat. Dus dat de toekomst moet komen. Ook Annemarie en José waren driftig in de weer. Want zij zorgden voor een superschoon toilet. Ze waren dan ook niet te missen voor het poepen en het pissen. Want wij zien voor de grote en de kleine plassers vanavond. Ja. Door is nou spikkenspan en nou hier gaat het bijna gaat het gewoon deur? Ja, gaat gewoon deur. Ja. Van de oude naar de jonge. Ja. En is dit zwart? Of zijn jullie nog een loondienst? Nou, we kregen in het zuur betaald, wil ik zeggen, maar ik kreeg ook wel zo'n rare prijs van. Hè? Dus als we goed ons best doen, dan worden we wel verwend. Zit er een stuk van natuur bij, wat jullie gezien hebben hier of niet? We hebben net al heel vreemde natuur gezien. Ja, in de vorm van, dat willen we verder niet zeggen. Gewoon niet als beroepsgeheim, hè? We hebben ook beroepsgeheim. Ja. Zeer zeker. Ja. Nou, dan komen jullie via de avond wel door, denk ik, of niet? Ja, ik weet heel zeker. Tot sluiterslied. Ja. En dan hebben we een hele bijzondere wc-borstel. Dat is echt heel bijzonder, hè? Dat is vooral voor onder de randjes. Ja, ik heb hem nooit gezien, zo'n borstel. Maar ja, ik vind hem wel heel bijzonder. Ja, toch? Maar we proberen ervoor te zorgen dat het allemaal in goede banen leidt bij de wc's. Dus het kan niet kapot, toch? Nee. Hopelijk. Nee. We hebben prachtige handschoenen. Die doen we iedere keer aan, hè? Dat snapt ze wel. Ja. En voor de buurt. En een stoepje. Ja. En de reserve. Ja. Het gaat helemaal goed komen. Jullie zijn goed uitgerust. Veel plezier. En zorg dat het netjes blijft, hè? Kom het vertellen als het niet goed genoeg schoon is, hè? Dan komen we extra beurs geven.